dankjewel. Voor ons betekent het hetzelfde wat de minister aangaf. Fiscale transparantie is voor ons van eminent belang. En dat hebben wij dus nu met dit verdrag gedaan, omdat we met het verdrag ook beogen dat wij samen met onze collega's vanuit Curaçao een goede uitwisseling van informatie kunnen opzetten. Omdat het verdrag ons de mogelijkheid geeft om kennis, niet alleen uitwisseling van kennis, maar ook uitwisseling van informatie. Wij zullen terug in Suriname ook het traject intensief inzetten voor ratificatie, zodat wij het verdrag kunnen gebruiken, omdat wij dat ook beogen. Wat voor de belastingen, we zijn in een transformatieperiode en bij de Belastingdienst in Suriname. Het is daarom van eminent belang dat wij met partners verdragen kunnen sluiten. En los van het sluiten van verdragen ook goede samenwerking kunnen afspreken. Dat hebben we dus gedaan met Curaçao. Dus onze eerste stap is het verdrag. Maar daarnaast hebben wij ook aangegeven dat wij de samenwerking verder gaan verstevigen op het gebied van fiscaliteit. Mijn laatste vraag, misschien voor meneer Raghubir-Singh. Gaat u de potentiële investeerders, bijvoorbeeld de aardoliemaatschappij, gaat u die ook intensief informeren over dit nieuwe belastingverdrag? Ja, absoluut. Ik moet zeggen dat, laat me zeggen dat in dit geval ook blijkt dat politici uit Curaçao een heel scherp beeld hebben voor de belangen van hun bevolkingen en voor de samenwerking. Omdat een paar weken geleden in Paramaribo de grote conferentie was, de 4e keer, over energie, oil en gas. En op die conferentie was een behoorlijke goede delegatie vanuit Curaçao was aanwezig in Paramaribo, waaronder onder leiding van uw minister van Economische Zaken. En daar zijn goede afspraken gemaakt om die samenwerking meer uit te werken en daar meer in te